Het wieuwt waar van een ijskool, dus simmerwarmte, dus simmerwaar. Flink wat zinnen en nog een lied schooltje voor de watersporters ik. Ja, joen en vannacht. Nou, het is joen nog vrij helder, een prachtige ondergang van de zinnen. En het is joen eerst nog warm, 21 graden zo om 8 uur heen. En dan vannacht meer en meer bewolking en letter vannacht de eerste buien of buikers in het oosten, zuidoosten of zuidwesten, vooral met kans op tonger. En dan de temperaturen van vannacht. Heeg al bij 12 graden, de wind uit zuidelijke richting zwak of matig. Morgen buien vanuit het westen uit en die zetten naar het oosten voort. En dat betekent eerst nog gewoon zo'n buien, soms ik tonger. In het watergebied valt het maar die buienactiviteit wat daar een beetje ruim. En dan in de midden, de zinnen er staan er gewoon weer bij en dan wordt het overal droeg. Temperaturen zandje nog 18 graden, in het oosten en het zuidoosten nog zo'n 20 of 21 graden. Ja, daar heb ik wat meer pittige buien en in buien komen ze op inzetten dus een waskoging van de watersporter. Maar er komt nog een waskoging bij. De windmolen draait naar het westen en die zal matig en krachtig worden, de krachtige wind in het kustgebied en boven de marden. En dan zetten we vooruit, dan zeggen we naar Manje, Ties en Maasje. Ja, Manje, misschien een buikje in het noordelijke pad van de provincie, dus ik wel wat zinnen en een temperatuur om bij de 18 graden heen. Op Tiesje droegen daar maar zo'n 17 graden en op Maasje is het zo'n jochentje, misschien al wel 20 graden. Nou, dan blijft het toch aardig waar de komende weken. Het zit er net meer uit en we met de Manje, maar weer even in het waarsje.